We zitten hier van 3 mensen uit zonder bijes komen. Toen zijn ze in hij dan en daar moet je zo'n nek even bij wezen. Ik heb nog 2 broers, die zijn nog ouder dan mij. Nou, toen dachten wij vooral dat even wat oors als oors. En toen kwamen die uiteindelijk met het bericht dat uit Engeland hadden ze verzocht om hier wapens te gooien op Jemloon had ze uitgekozen. Omdat het een heel geschikt terrein was, dat het echt publiek deed. Wij dachten, zeg maar zeggen, dat we de gratis gewoon een paar kistjes met wapens hadden. En dat is ervoor gewoon nou voor de KP, zeg maar zeggen, die het noordval doet op een distributiekantoor als een gemeentehuis, dan hoefde het net te vallen. Maar iedere keer waren hier 28 containers in iedere keer drapt en dat was een hele smaakwoord. Die containers uiteindelijk, nou ja, er zitten in hoofdzaak in hotte stands, de bekende stands, zeg maar zeggen, Kerbijn, zeg maar zeggen. Ja, ik wie 20 hier en daarom zit ik altijd te mooi dat dit nou is, maar uiteindelijk is hij, die heeft de verantwoording uiteindelijk, zeg maar zeggen, voor het hele gezin. Als ze dat aan dutsen, dat steken ze in de bron voor. Ik ben blij, het werd weer even verteld al eerder. En daarom is het belangrijk uiteindelijk als Joden die bij de jeugd, of dat is juist toekomst, en het dier nog bij geconfronteerd wordt, uiteindelijk gaan we zeggen, ja jongen, maar dat kan echt anders. Ja. Parachutespringen is al zeer oud. We hebben het in de Tweede Wereldoorlog ook al gebruikt. Ja. En we mogen natuurlijk niet vergeten, een van de helden die erbij was. Dat is meneer Venema. Meneer Venema? Ja. Bedankt voor uw inzet. Vrijheid over de hele wereld. Niemand die op je let. Niemand die over je heerst. Geen oorlog, geen angst. Geen mensen die gewond raken. Geen mensen die doodgaan aan de oorlog. Je eigen mening kunnen geven. Je eigen leven kunnen leiden. Zijn zoals je bent. Ik voel me vrij, want vroeger is voorbij. Heel mooi. Heel mooi.